Ja, big kleine programma's die moet je in elkaar puzzelen en het werkt nooit in één keer. Je moet, ja, het is moeilijk. Ja, eigenlijk wel. Want dan moest je heel goed programmeren. Hoe ze op procent die opmaakt. Die draai maar goed. Maar vind je het leuk? Ja, ik vind het heel leuk. Ik ben elke dag tot rond 4 uur op school en dan ben ik hier met bezig. Wat in dit project heel goed naar voren komt, dat binnen de vaardigheden die wij denken dat de BN eigenlijk in de toekomst nodig hebben. En dat is net alleen maar kennis, dat ben echt, dat wordt zei ik al, dat zijn vaardigheden die ze gaan maken. Ze moeten leren om samen te werken, ze moeten leren om oerlist te hebben en ja, en dat moet ik fout gaan. Ho, get hem nou. Deze zit erin, Theo. Ja, die neemt hem mee. Het is best nog wel lastig om alles goed te doen, maar de aanhouder wint. En het is vanzelfs een stuk leuker als bijgelijks wiskunde of Nederlands. Dat is geen ramp. Nee, dat is helemaal geen ramp.